Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje natuurlijk. Wij zijn vandaag te gast met onze tafel in het Brouwerslokaal in Grude. En dat vinden wij natuurlijk hartstikke leuk. Je ziet het ook achter mij. Ja, volgens mij is dit de vulmachine. Er zijn nog veel meer machines hier en hier wordt heel lekker bier gebrouwen. Grude staat bekend als een heel actief dorp waar hele mooie dingen gebeuren. En een van die mooie dingen, daar is mijn gast actief bij, namelijk het Hoogtij Festival. En samen met een team verzorgt zij de productie van dat festival van 22 tot en met 24 mei in Grude. Noteer het alvast in de agenda. Nou, welkom bij mij aan tafel, Janine Claesen. Ja, klopt, dankjewel. Jullie organiseren het festival nou voor de derde keer, hè? Dan denk ik van, dan valt het goed, dan is het een succes, hè? Wat houdt het festival Hoogtij in een paar hele grote lijnen in? Festival Hoogtij is een klassiek muziekfestival, dus dat is best wel uniek in zijn soort hier in Zeeuws-Vlaanderen. Er zijn genoeg concerten op klassiek gebied, maar een heel weekend. En zo'n mooi dorp als Zeeuws-Vlaanderen, als Grude, met zoveel ambiance, sfeer, een heel veelomvattend programma. Dat is uniek. Ja, denk het wel. Is het hele dorp daar nou ook bij betrokken? Nou, een heel dorp is Ja, dat is misschien wat veel. Maar... Precies, maar heel veel mensen, kijk we zitten hier in het Brouwerslokaal, die helpen ook mee met een sponsoring of een locatie. Heel veel vrijwilligers van de voetbalafdeling tot gewoon individuen. De Grote Kerk staat centraal als locatie en de ouderen zo wordt gebruikt om... Want er zijn nog meer locaties toch? Het is niet enkel in de kerk, toch? Nee. Dan heb je de Lutherse kerk, dat is in de Modestraat. Je hebt de Grote Kerk, dat is dan eigenlijk de hoofdlocatie, omdat daar Dat is de het meeste... festivalplein, zeg maar. Ja, op de markt, de meeste mensen in kunnen. Dan hebben we nu een nieuwe locatie, dat is ook echt heel erg leuk. Een boerderij met een oude boerenschuur waar ook dingen te zien zijn. Leuk. Net een klein beetje aan de rand van het dorp, maar wel vlak bij de extra parkeergelegenheid. Dus voor mensen ideaal om zo het Lekker festival praktisch. Ja. binnen te komen. En dan, we noemen het nu de Kleine Kerk. Dat is in de Schuitvlotstraat en het was ooit de katholieke kerk. Dus de voormalige katholieke kerk die nu in privé eigendom is. En dat is ook een mooie locatie. Oké. En dan natuurlijk nog de muziektent en plein. En... Hoe ben jij erbij betrokken geraakt bij Hoogtij? Want zit je er al vanaf het begin bij? Ja. Het is zo gekomen, ik ben bestuurslid van de Grote Kerk Grude. Dat is een stichting en we hebben verschillende werkgroepen die verschillende dingen organiseren. Tot populaire concerten, Grude uit de kunst, kunstmarkt, van alles en nog wat. En toen kwam Katelijne Maat, die is geboren hier in Grude. Op de markt heeft ze ook de jeugd doorgebracht en die heeft studie piano gedaan. Die is pianiste en muzieklerares en die speelt in verschillende ensembles. En die had de wens om hier in haar Grude, ze woont nu inmiddels in Arnhem, maar het is toch nog altijd haar Grude, daar gaat haar hart sneller van kloppen, Ja, om hier zoiets voor elkaar te krijgen. En toen heeft ze bij de kerk aangeklopt om dat samen te doen. Dus de eerste 2 jaar viel Hoogtij onder de paraplu van de Grote Kerk, een werkgroep, net als die andere werkgroepen. Maar al gauw, mede door de ambitie en de professionaliteit van Katelijne en haar team, groeide dat echt uit, dat eigenlijk daar niet meer precies onder paste. Dus nu zijn ze een zelfstandige stichting met een bestuur. Oké. Ja. Maar En dan zit jij vanaf het begin dan ook bij dat Hoogtij, zeg maar. Je zat al bij de kerk, maar... Ja, maar ik zit weer niet in het bestuur van Hoogtij. Vrijwilliger, zeg Ja, maar. ik ben nu vrijwilliger en productie, hoe je het ook wil noemen. Ja. Mag het ook gewoon marge van Ja, alles noemen. ja. Het is een mooie naam dat, inderdaad, productie. Precies, maar ja. jij zorgt dat samen met het team dat er gewoon staat wat er moet staan, zeg maar. Ja, maar echt nu, het is echt alweer wel een professionaliteitsslag gemaakt hoor. Er zijn mensen voor de marketing, voor de vormgeving, voor het artistieke natuurlijk, dat is Katelijne haar pakje aan, want het valt of staat natuurlijk met goede artiesten, hè, goede muzici. Ja, daar begint het mee. Ja, en, Maar ik zag inderdaad allemaal vrijwilligers staan met wat jij zegt, allemaal die functies erbij. Dus het was proberen redelijk het, geprofessionaliseerd. ja, we proberen het. Laten we eens naar het programma kijken, want uiteindelijk gaat het daar natuurlijk om. Prima. Wat mij opvalt sowieso is dat het super gevarieerd is.
Het is professioneel orkesten, maar ook gewoon amateurs, zou ik maar Ja, even gewoon de noemen. lokale gezelschappen. Lokale gezelschappen, beginnende artiesten, die Ja, zijn hier ook. talent, jong talent. Jong talent inderdaad. Ja, Maar ik zag ook zoiets staan als er is yoga met harp. Er is een ochtendwandeling, een Ja, vroege vogelswandeling, vroege maar ook vogel, weer met muziek erbij. Laten we die dingen een beetje aflopen. ja, is goed. Neem ons eens mee in het concertgedeelte met de verschillende soorten gezelschappen die spelen. Dus de professionals en de mensen van hier die gewoon Ja. vaak het is oefenen, maar natuurlijk- iets moois willen doen. Neem Ja. ons eens mee, wat gebeurt er allemaal? Het wordt geopend op zaterdag door Westenwind. En dat is de plaatselijke muziekgezelschap op de markt. Nou, daar spelen een heleboel mensen hier uit de buurt mee. Dat is altijd feestelijk. Hugo de Jong die komt overigens open, dus dat is ook al een... Woont in de buurt tenslotte, toch? Precies. Ja. Dus dat zijn lokale mensen, maar het is dan zo fijn dat er een heleboel professionele artiesten, en die komen natuurlijk een beetje uit het wereldje van Katelijne, die speelt daarmee samen, of ze komt Sarah Steen, of ze heeft er gewoon genoeg verstand van om ze te benaderen en zo. En dat is een mix en dat werkt heel fijn, want je hebt helemaal niet het idee dat de een daar staat en de ander Nee. daar. Ze stimuleren elkaar. Het wel is feitelijk, gewoon door elkaar en het is laagdrempelig. En natuurlijk, die professionele artiesten, dat zijn ook betalende concerten. Hè. Dan moet je een ticket verkopen. Kan je allemaal online doen, of nog de plek als er nog plaats is. Maar je hebt ook gewoon gratis optredens. Dat kunnen mensen allemaal op de site vinden, Ja, neem ik het is aan. allemaal Oké. heel duidelijk op de Ja. site lezen. Je kunt een paspartie kopen voor een heel weekend. Dus dat is natuurlijk, mag je overal Hoeveel naar kost binnen. 90 euro. 90 euro. Als het goed is, hè. Het kan ook 5. Ik dacht En 90. dan kun je 3 dagen naar alle concerten. Ja. Van 's ochtends vroeg, Ja. met een wandeling erbij tot... Ja, ik denk niet, je kunt niet altijd alles doen, want er is overlap. oké. Dus soms Ja, moet je ja, ja, even dat kiezen. snap ik. Ja. Maar het meeste Het is, gros van de programma's kun je maar volgen. Ja. de luxe dat we zoveel hebben, dat er eigenlijk hier en daar Overal dat je is. keuzes moet maken. Ja. Oké, dus Westenwind, dat is gewoon Ja, een dat lokaal is gezelschap. precies. En Ik las ook iets van Toonbeeld. Toonbeeld, heel fijn. Die hebben een speciaal een symfonieorkest samengesteld. Wauw. Ook met ondersteuning weer hier van een plaatselijke culturele organisatie zijn ze daarmee begonnen. En die doen dan zaterdagmorgen in de kerk, dat is het eerste betalende concert in de kerk. Nou, Maar symfonieorkest, dat betekent dat je nogal wat instrumenten bij elkaar moet hebben. ja. Die zijn dan geplukt uit allerlei gezelschappen, zeg maar, Nou, dan in weet ik nou Zeeuws-Vlaanderen, of hoe eerlijk werkt dat? gezegd niet precies. Dat doet iemand van Toonbeeld en Oké. die heeft daar mensen voor aangezocht. En wie dat nou precies zijn, Geen idee. dat weet ik niet. Oké. Het is Terneuzen, hè? Dat is net, Ja, oké, maar Nee, goed, het is wel jullie festival. Ja, het is dus, precies. Maar die hebben dus gewoon, en dan komt, ja, dan moeten 40 à 50 mensen op het podium. En jong talent, dat was er ook, hè? Ja, dus workshops met jong Ah, dat talent. zijn workshops. Workshops, ja. Dus dat is ook het fijne. Die artiesten die dus later op het weekend echt hun eigen optreden hebben, die geven dan ook van die masterclasses, heet dat. Ah, zo werkt het. Dus ja. ja, dan snijdt het mes aan twee kanten. En dat is ook zo leuk dat dan dat gewoon eigenlijk vanzelf ontstaat. Want bij zo'n masterclass of workshop, daar mag publiek dan ook bij zijn. Is Ja. dat een beetje het idee? Ja, Oh, dat lijkt me wel, dat is als echt jong leuk. talent, ja, ook wel wel zeker spannend. wel. Wel Spannend, ja. Ja, heel. En het hoeft niet per se jonge mensen te zijn, hè. Het mag ook, Nee, maar als nee. je nog nooit je... Beginnend talent, Ja, je mag ook- oud en jong. Precies, mag ook. Ja. Oké. Ja. En weet je al welke talenten komen of moet je dat op die dag? Dat moet je wel opgeven. Ah, Dat er wel een beetje een... je kunt dat niet te ongeorganiseerd doen. Nee, dat moet wel van en is er tevoren... ook een beetje een mix van jong en oud, weet Ja, je dat? ja. Oké, en Ja. ook nog van verschillende soorten instrumenten? Hoe ziet het een beetje ja, uit? dat is ook even ook... Ik weet niet precies Nee, aan nou, uit mijn maakt hoofd, niet maar uit, er zijn ook allemaal op de site lezen welke workshops er gegeven worden of welke masterclasses, moet ik met een mooi woord zeggen. En dan is er ook, wat dan ook echt wel heel erg leuk is, al in de voorbereidende fase worden de kinderen van de basisschool hier in Dom en nog Bintersluis, die gaan op vrijdag naar een voorstelling, dat is in samenwerking met Cultuureducatie, naar een voorstelling van Orkaan. En in het gebouw van Cultuureducatie, dat is in samenwerking Cultuureducatie en En Hoogtij. wat is Orkaan? Dat is een muziekgroep die ook op een hele theatrale manier
voorstellingen maakt. Oké. En die doen dat dan ook met Muziektheater kinderen. Ja, eigenlijk. muziektheater, Zo'n, precies. Oké. En die hebben dan ook weer straks op die locatie, op die boerderij, doen ze ook weer iets met kinderen. Daar is dan ook Zij zijn ook speciaal gericht op kinderen, of doen ze het ook voor volwassenen? muziektheater Orkaan. Of ze nou speciaal gericht zijn op Maar in ieder geval wel tijdens jullie festival? Dan Ja. is het, oké. Ja. Ja. Alright. En dan heb je voor de middelbare schooljeugd is er ook een speciaal programma. Die hebben meegewerkt aan beeldende kunst. En die wordt ook tentoongesteld tijdens het festival, ook in die schuur. Met muziek erbij dan weer? Want- Op die locatie. Of laat je het daar even los, het muziekstukje? nee, want op die locatie is er voortdurend muziek. Dat is een oké. heel speciaal Ja, iets. ja, ja. Dat is Strijbos en Van Rijswijk. En die hebben hele technische muziek met zonnepanelen. En dan wordt dat omgezet en geluid. Dus dat ligt eraan Oké. hoe hard de zon schijnt, wat voor soort geluid je krijgt. Dat is een hele relaxte, aparte sfeer. ben Belooft ik dat wel te benieuwd worden. naar. Dat, Ja. ja. Dus dat is dan eigenlijk afhankelijk van hoe de omstandigheden zijn, klinkt de muziek ook anders. Ja. Moet ik het zo zien? Ja. En dat Ik wordt heb dan gegenereerd door de computer of zo? Ja, dat is computer, zonnepanelen. Ja. Ja, En dan spannend. wordt dan omgezet, trillingen worden omgezet in straling en geluid. Oké. Kom Wat het- is wat jou betreft nou de echte must-go? Goh, Waar kijk jij het meest naar uit, laat ik het zo zeggen, van het hele programma? ik vind gewoon die lokale muziekgezelschap altijd leuk. Want dat is gewoon herkenning. Gewoon mensen die het fijn vinden om ook ergens deel van uit te maken. Nou, De echte professionele, de zaterdagavond heb je Night of the Proms. Dus als je iets wilt zien waar al de artiesten aan meedoen, tenminste prominenten. Hè? ja, de Dus professionals. die doen daaraan mee. En dat belooft heel afwisselend te worden. Want dat is net als wat je bijvoorbeeld in Antwerpen hebt. The Night of the Proms. Ja, precies. En dan heb je dus Katelijne zelf speelt daarin mee. En nog andere, dus ook van de echte, die ook in de andere samenstellingen. Dus dat belooft een hele afwisselende avond. Dus stel dat je nou zegt, goh, ik wil echt Ik wel moet iets- kiezen. Ik Ja. moet kiezen. Dit is heel afwisselend. Oké. Ja, Nou, dan heb je een beetje hadden van we alles het er net wat. ook al even over, want er is dus ook een vroege vogelwandeling, Mhm. inclusief een concert. Kun je daar wat over vertellen? Dat vind ik wel grappig. Ja, we hebben hier Huip van Nieuwaarde, onze plaatselijke winkelier was dat. Nou, die man die weet alles van natuur en geschiedenis en de historie. En die neemt het publiek mee op een wandeling en dan zegt hij, kijk, hoor je dat, hoor je dat? En dan vertelt hij er iets bij wat dan aansluit op de muziek. En dan wordt er ook nog weer een concertje gegeven. Wacht met even, je gaat nu voor mij te snel, want die Huip die loopt rond. Ja, en de Die hoort een streek- vogel of hoort hij een muziekstuk? Nee, die hoort de vogel. Die hoort een vogel. En dan gaat hij, dan vertelt hij een verhaaltje over die vogel, maar Ja. ook over muziek dan? Ja, en dan, kijk, er zijn een heleboel dingen. In de muziek is er een heleboel connectie, hè, dat het uit de natuur. En hoe die dat precies aan elkaar gaat praten, ja, dat is is ook de een verrassing, verrassing. zeg maar. Dat is Oké. Zuip zijn ding natuurlijk. Ja, ja, ja. Aansluitend is er dan een ensemble, dacht ik, een duo, die dan iets ten horen brengt wat ook een beetje in die natuursfeer ligt. Oké. De mensen krijgen, publiek, koffie met een bolus. Nou, Nou, prachtig begin hartstikke van de mooi. zondag. En je kunt ook nog een yogales volgen onder Ja. begeleiding van een yogaleraar, Ja. maar ook begeleid door harpmuziek. Ja. Lijkt Dat me is ook heel relaxed eigenlijk. Ja, als je van yoga... Als je van yoga Ja, houdt. ik zou erin. Ja, daar moet je wel van houden dan. En van harp. Ja, precies. Oké. Nee, dus dit is echt... Nou, je hebt in het filmhuis hier in het Slijkstraatje worden er een paar muziekfilms getoond. Dan heb je gewoon op het plein een beetje voor de gezelligheid. Dus dat is gewoon gratis. Ja, orgels en gitaren, duo, nou, zulke dingen. Als je een kopje Dus het koffie... is super gevarieerd. Ja, dus dan als kun je je- wat eten en drinken. Ja, Het is er gewoon- staan foodtrucks, er is een koffietaartkraampje, de plaatselijke horeca natuurlijk. Op wat voor publiek mikken jullie eigenlijk? Is het de vakantieganger of is het juist de mensen van hier? Wat- Alles. Ze mogen Alles. allemaal komen, Ja. iedereen is welkom. Je mag in je korte broek komen, je mag in je mooie jurk komen, maakt niet uit. S'avonds is het natuurlijk wel een beetje geswanjeerd, het is wel leuk hè, het is toch een beetje Oké, feest. ja. Eh, Waarvan maar dat acte? geeft niet echt hoor. Nee, van alles. Ja. Je hebt gewoon mensen, kijk het is Pinksterweekend hè, dus je kan de streek, het is heel druk. Dus vast ook gewoon mensen die aan het fietsen zijn, die denken, goh wat is dit Dat is nou? leuk. Ik kom Ik ga eens stop kijken. even. Oh, er Ja. staat
een cocktailbarretje of een pizzakarretje of wat dan ook. Ik ga hier En er is eens nog leuke blijven. muziek ook. Oké. Precies, kom hier een pelsje drinken bij Brouwers Lokaal of et cetera. Ja. Noem maar op. Nee, Hoeveel er is bezoekers verwachten jullie eigenlijk? Heb je een beetje beeld van de vorige jaren, weet je? Ja, hoeveel een er paar ongeveer duizend. Een paar duizend. Dus dan is die Kijk, lekker druk. betalend is anders, hè, want we hebben, Ja, we hebben natuurlijk de Grote Kerk, dat is onze grootste locatie. Daar kunnen een paar honderd mensen in en dat is de grootste locatie. Dus de betalende tickets, dan kom je al een heel eind. We hebben natuurlijk iedere keer, de Grote Kerk hebben we 5 concerten, denk ik, uit mijn hoofd gezegd. Dus dan kom je al een heel dan eind. zit je al op 1000. Precies, en dan ja. heb je nog een keer die kleine kerk en de Lutherse ja. kerk en dat. En dan Ja. de gratis, dat tel je dan niet meer of zo? Of Nee, dat is moeilijk een beetje te een tellen. inschatting. Hè? Ja, het dorp oké. wordt een beetje afgezet dat het autolu is, autovrij is. Ja, dat snap ik. Ja. dat wil je iedereen geen lekker auto's ons- er doorheen rijden. precies. Dat, Ja, jullie zijn ook wel echt een blijvertje. Want los van het feit dat jullie het al 3 keer hebben gedaan. Of nee, dit wordt de 3e keer. Maar Ja. jullie kijken ook al vooruit, hè? ja. Een meerjarenplanning. Hoe ziet Ja. die eruit? Nou, dat is best wel heel fijn om nou te kunnen vertellen dat ook de provincie Zeeland de vorige concerten blijkbaar zodanig gewaardeerd heeft. Jullie zijn gezien. Ja, en het plan ook, het mooie projectplan wat door de Katlijn en consorten is gemaakt, instuurt voor die provinciale subsidie, dat ze dat gewaardeerd hebben, dat het nu kunnen we 3 jaar vooruit. Dus dit jaar hebben we een echt festival over het weekend. Dus met van masterclasses tot die concerten, Ja. tot noem maar op, alles. Ja, Zoals we net doorgenomen ja, hebben. Ja, er staat zoveel op. Kijk gewoon echt rustig ja nee, op dan de moet je op de site site kijken. en natuurlijk. lees Die het. zullen we ook En, laten ja, zien, zo. precies. En dan het volgende jaar, dus 2027, hebben we door het jaar verspreid 5 concerten in de Grote Kerk Groede. En dat zijn dus gewoon losse concerten. Gaat ook heel divers worden. Waar we dan bijvoorbeeld ook graag onze vrienden van Hoogtij uitnodigen. Sponsoren kunnen we uitnodigen. Dus dat zorgt voor de continuïteit. En dan in 2028 zetten we dan weer een Hoogtijfestival zoals nu. Vast, oké. Het Hoogtijfestival kan waarschijnlijk, en daarmee wil ik afronden, ook niet zonder vrijwilligers. Want ik zag een heleboel staan op jullie site. Hebben jullie nog vrijwilligers nodig? Ja, ze zijn altijd welkom. Ik zag ook een button op jullie site dat mensen zich kunnen aanmelden. Ja, Dus als jullie... mensen nog zin hebben, het is een hele leuke club. We hebben een hele leuke sfeer. Oké. We worden goed verzorgd. En dat zijn dan ook weer vrijwilligers die voor lekker eten en drinken zorgen en zo. Ja, nee, het is echt... Mensen zijn welkom. ja, en heel erg sponsors welkom. natuurlijk ook. En dus hebben we ook... Ja. mogen we niks over klagen. Janine, bedankt voor je verhaal. Heel veel succes, maar ook vooral veel plezier Ja. met het Hoogtijfestival. Beste kijkers, als u nou nieuwsgierig bent, ik zou zeggen kijk eens op de website www.hoogtijfestival.nl. En als u denkt van hé, ik wil wel sponsor zijn of vrijwilliger, er zitten buttons op de website, daar kun je gewoon aanmelden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Aan Tafel bij.